een hoge barometerstand de komende dagen, maar levert dat ook een droog weekend op? Een effect van een hoge drukgebied bij ons in de buurt, die nu ten westen van Ierland ligt, zien we in onze omgeving goed. Weinig bewolking, ja, hooguit wat stapelwolken boven ons land, de dikste boven het oosten. En heel lokaal viel eruit ook een enkel spat regen, maar veel naam mocht het allemaal niet hebben. In de loop van de avond zien we al die stapelwolken verdwijnen, daardoor koelt het snel af. Misschien in het oosten van het land halverwege de avond al temperaturen in de buurt van het vriespunt. Elders in het land ruim boven nul, maar vannacht gaat het uiteindelijk op grote schaal vriezen, licht vriezen. En lokaal komt er misschien zelfs wel tot matige vorst. En dat is wel bijzonder, want morgen begint de astronomische lente. En slechts 3 keer eerder, sinds het begin van de metingen, startte de astronomische lente ergens in ons land met matige vorst. Bijzonder koud dus. Verder kan verspreid een mistbank ontstaan. En misschien dat een enkel fietsbruggetje glad wordt. Morgen starten we met veel zon, later op de dag vanuit het noorden meer bewolking en het is iets aan de koude kant voor de tijd van het jaar. Een graad of 7 als maximumtemperatuur, verder niet al te veel wind, overwegend zwak tot matig uit het noordwesten, dus zeker in de zon is het een best aangename dag. Zondag is het al een stukje minder koud, een graad of 8 gemiddeld over het land. Zeker de nacht is het een stuk minder koud, waarschijnlijk geen vorst meer. Meer bewolking, misschien in de nacht naar zondag ook een beetje regen. En 's ochtends vroeg nog wat in het zuiden. De dagen daarna zo goed als droog. Geleidelijk oplopende temperaturen naar waarde richting de normale waarde voor de tijd van het jaar. De kans op nachtvorst wordt ook een stuk kleiner, maar op de lange termijn dan zien we dat zachte lucht heel erg dichtbij komt te liggen. Dus meer berekeningen komen in de buurt van 20 graden uit. Dus wie weet rond de maandwisselingen ineens volop lenteweer. Ik wens u verder nog een fijne avond.